God is de Allerhoogste. Nee. Dat betekent Elohim. Want die ja, God heeft verschillende namen. Nee. Dat is geen God. Jij hebt er ook maar één. Dat is geen Nee, God heeft, als je zegt als genezer, in de Bijbel staat hij heeft maar één naam. Almachtige God. Dat is een titel. Dat is Nee, een hij naam heeft niet. verschillende namen. God betekent Kijk, daarvan ga ik niet uitwerken. Hij heeft verschillende namen. Als je niet in de hoedanigheid van genezer, dan komt hij als genezer. Als je doet als almachtig, dan komt hij als je doet als grote werken, dan Nee, komt het hij als komt niet. Want grote. er staat in de Bijbel, you shall call my name. My name. Nee, die naam die Jezus heeft ook verschillende namen. Nee, dat kan niet. Ze hebben allemaal één naam. Nee, en die hoedanigheid komt. Daarom is God zo Nee. omvattend. Hij heeft maar één naam. God is een titel. God betekent power. Het komt van het Hebreeuws. Kijk, u weet het niet. Wat is het? U heeft het geleerd van die mensen. Ik heb dingen, God heeft me genezen, dus ik kan niet dingen belezen. Geen arts, geen dingen. Dus daarom praat ik over dingen die ik heb gehoord. Ik heb praat. Kijk, even, mag ik Als je respect hebt voor het bloed, laat je even wat zeggen? Wat zei Jezus tegen zijn discipelen? Koningen, toen wat is Jezus zijn werk geweest op de waarde? Zijn werk was de mensen Dit zei wakker hij maken. tegen zijn disciples. Kijk, genezen, bevrijden, De mensen wakker maken. genezen, bevrijden, dat was zijn werk. Dat was zijn werk. Acts chapter 4 verse 12. En het evangelie Neither is there salvation in any other. For there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. heb je dat gehoord? Geen enkele andere naam is gegeven onder de hemel dat je gered kan worden. Dus als je hem Jezus noemt, word je niet gered. Want dat hebben die Romeinen hem genoemd. Jezus, dat letter J bestaat niet in het Hebreeuws. Letter E bestaat niet. Dus hij heet geen Jezus. God heet ook geen Jehovah. En jij zegt naar de 12 disciples. Kijk, dit heeft Jezus gezegd tegen de 12 disciples. Matthew chapter 10 verse 5. These 12 Jesus sent forth and commanded them, saying, go not into the ways of the Gentiles and into any city of the Samaritans. Enter ye not. But rather go to the lost sheep of the house of Israel. Dat betekent, je moet alleen naar de lost sheep van de house of Israel gaan. Hij kwam niet voor iedereen. Het staat hier. Ik heb precept op dat. Dit is het boek van Psalms, chapter 147, verse 19. He showed his word unto Jacob. Jacob zijn deze kind, zijn ze Israël. Ga door. His statutes and his judgments unto Israel. En his judgment. He had not dealt so with any nation. He has not. Listen. He showed his word unto Jacob, his statutes and his judgments unto Israel. Israel. He had not dealt so with any nation. He had not dealt so with any other nation. Dat bestaat niet. Hij heeft niet met anderen gedeeld. Oké. And as for his judgments, they have not known Ze them. kennen hem niet. Praise ye the Most High. Praise ye the Most High. Oké, dan gaan we weer naar. Dan komt Jezus weer uit. De stam David. Dus David is uit. Hij komt. En Juda is weer uit Israël. Dus ik bedoel Jacob. Jacob toch? Hebrews chapter 7 verse 14. For it is evident that our Lord sprang out of Judah. Oké, Juda zijn de zogenoemde Negro's. We zijn de hoofdstam van ons allemaal hier zo. De meeste zijn in Amerika. Wij zijn van Suriname, wij zijn Benjamin. Maar er zijn ook Juda tussen ons en er zijn ook Levi tussen ons. Je vraagt toch waar de andere 10 stammen gegaan zijn? De andere 10 stammen zijn in de apocryphe gegaan naar het nieuwe land, wat ze nu Amerika noemen. En daar zijn die zogenaamde Latino sprekende onze mensen en die Indianen. Dat zijn onze mensen. Want toen die Columbus daar zo kwam, heeft hij iedereen doodgemaakt en hij heeft die Indianen in slavernij gezet. Maar ze hebben geen commerciële films gemaakt daarover. Ze hebben alleen films gemaakt, dus commercieel films gemaakt over die blacks die in slavernij gingen. Maar die Latino's hebben ze ook zitten te verkrachten. Want hun gingen mengen. Ze gebruikten die Latino's als seksslaven. Dus hun gingen het meeste mengen met die zogenaamde witte mensen. Die Indianen gaven hun vrouwen aan die witte mensen. Allerlei dingen hebben ze gedaan. Nog steeds hebben ze ze doodgemaakt. En die dingen hebben nog steeds gevolgen. Revelation chapter 5 verse 5. And one of the elders said unto me, weep not, behold, the Lion of tribe of Judah, the root of David. The root of David, the Lion of the tribe of Judah, the root of David. Dat betekent, Jezus kwam van de lijn van David. Geen enkele Holy Spirit heeft Maria zwanger gemaakt. Weet je waarom? Hoe kan een geest dezelfde genen als David hebben? Je komt uit de lijn van David. Want kijk,
Romans chapter 1 verse 8. Romans 1 verse 8. Percent. Revelation chapter 22 verse 16. I, Yahushai, call him Jesus. I, Yahushai, have seen my angel. I, Jesus, have sent my angel to testify unto you these things. To testify unto you these things. In the church. In the churches. I am the root and the offspring of David. I am the root and the offspring of David. Dat betekent... Maar hij heeft ook, ik kan het niet vinden, hij heeft ook ergens gezegd, zo van David, heeft hij gezegd van, als je kijkt naar me, kijk, Johannes twijfelde daarover, is dit werkelijk de Messiah? Toen heeft Jezus gezegd, kijk, doven horen, doven horen, blinden worden zien, kreupelen die staan op. Het evangelie wordt gepredikt. Als je naar me werkelijk kijkt, ben ik niet de zoon van God. Nicodemus die ging, die zei van, als God niet met je is, kan je deze werken niet doen. Ja, maar daarom is de Most High met ons. Want kijk, de Most High heeft ons dus Jezus is meer dan een profeet. Hij is niet, men zegt David, hij is boven David zelf. Nee, dat bedoel ik. Hij komt van de lijn van David. Maar hij is boven David. Ja, natuurlijk. Maar wat hij gedaan heeft, David was naar Gods hart. Maar wat hij gedaan heeft, David niet. Maar daar hebben we niet. We proberen hem niet te vergelijken met David. Ik probeer je uit te leggen. Hij komt van David. Dat betekent. Maar hij wordt eens ook anders gezegd. Toen men zegt, als het van David is. Wacht, ik moet het opzoeken. Dat is die grap. Oké, dan laten we praten. Hij heeft het eens gezegd. Dan praat ik. Hij heeft eens gezegd. Wacht even. Kijk, er staat hier zo helemaal in Romans chapter 1 vers 1 tot en met 5. Dan gaan we je laten zien wat hij zelf zegt. Ik moet even kijken. Toen Jezus, die man die dood is. Romans chapter 1 verse 1. Paul, the servant of Jesus Christ, Yahushai, called to be an apostle, separated unto the gospel of the Most High, which he had promised afore by his prophets in the Holy Scriptures, concerning his Son, Jesus Christ, Yahushai, our Lord, which was made of the seed of David according to the flesh. Which was made of the seed of David according to the flesh. Dat betekent, vlees en vlees hebben hem gemaakt. Dat betekent, Jozef en Maria hadden gewoon gemeenschap gehad. Waarom? Als die geest kwam en hij neukte Maria, dat betekent, dat is adultery. Dat kan niet. The Most High is geen author of confusion. Hij heeft gewoon Jozef, want Jozef is van de lijn van David, toch? Ja. Oké, dat betekent, Jozef is de laatste. Dat kan je lezen in Matthew chapter 1. Je leest vanaf King David tot en met Jozef. En dat Jozef is de vader van die zogenoemde Jezus. This is the book of Galatians chapter 4 verse 4. But when the fullness of the time was come, the Most High sent forth his Son, made of a woman, made under the law. Onder de wetten. Dat betekent, je kan geen adultery doen, want je bent onder de wetten geboren. Een van de wetten, een van de 10 commandments van de Most High is, thou shall not commit adultery. Weet je wat dat betekent? Het is alleen voor de man. Waarom? Je mag geen andere mans vrouw neuken, maar, dat is voor de vrouw bedoel ik, maar je mag geen andere, het is ook voor de man, je mag geen andere mans vrouw neuken, maar je mag wel meerdere vrouwen hebben als ze geen man hebben. Weet je? Bijvoorbeeld King Solomon. King Solomon had 1000 vrouwen. 700 vrouwen en 300 concubines. Die ging hij gewoon seks mee hebben. Hij ging ze gewoon neuken. Toch? Dat betekent je mag wel, maar je moet dingen kunnen doen. Een paar regels zijn er. Je moet niet anders man vrouw. Ja. Je moet een paar regels, er zijn een paar regels daarmee. Er zijn regels van, je moet die vrouw seks kunnen geven. Wat Mozes ook gehad, wat je toen waren met Tisman. Ja? Toen had Mozes gehad van kijk, als dat gebeurt dan moet er geen gedood worden. Je moet doodgemaakt worden als je een andere mans vrouw steelt. En als je vrouw weggaat naar een andere man, moet ze ook dood, samen met die man. Nee, toen had Mozes dat van God gehad. Ja, maar die wetten gaan weer terugkomen, want we zijn nu in de laatste tijden. Daarom komen wij hier zo onze mensen wakker maken wie we zijn. Je bent geen neger, je bent geen Antilliaan, je bent geen Colombiaan, Cubaan of Indiaan of wat dan ook. Dit zijn je originele namen. Dit zijn de zogenaamde Surinaamse en de Guyanese people en Antillianen en zo. De Judas zijn de Negro's, die mensen die ze neger noemen. De Levi's zijn de Haitianen. Simeons zijn de Dominicanen en de Puerto Rico's zijn Ephraim, sorry. This is the book of Deuteronomy chapter 28 verse 37.
and thou shalt become an astonishment, a proverb en een bijwoord. Jij zal een bijwoord worden. Wat zijn wij? Wij zijn bijwoorden, want het woord neger is een scheldwoord. Het betekent nigger, het betekent negeren, negeren. Het betekent wanneer 3 witte mensen samen zijn en dan willen ze die andere scotten, dan zeggen ze zo, laten we hem negeren. En als je in de bus bent en dan zeggen ze je rijdt zwart, betekenen ze eigenlijk je rijdt als een nigger. Dat bedoelen ze eigenlijk. Dus heel veel, dat is een bijwoord dat we gekregen hebben. En dat staat hier in de Bijbel dat de kinderen van Juda zullen krijgen. Dus wij zijn de kinderen van Juda. En het is ook zo dat ze dat hebben gedaan. Dat ze ook mensen Surinamer hebben genoemd, Antilliaan hebben genoemd, Dominicaan hebben genoemd, Kaapverdiaan hebben genoemd, Amerikaanse neger hebben genoemd. Ze hebben ons allerlei verschillende namen gegeven om uiteindelijk verschil te hebben tussen broeders. Alsof wij een verschil zouden hebben. Die Mexicaan is je broeder, de Braziliaan is je broeder, die Argentijn is je broeder. De Bijbel zegt het. Ik kan het nu niet vinden dat Jezus zei, ik ben meer dan vrouw. Maar daar discussie we niet over. Weet je waarom? Ik probeer uit te leggen, het komt van de zaad van David. Ik heb het niet over van hij is groter dan David. Ik bedoel, hij is kleiner dan David. Ja? Dat heb ik niet gezegd. Ik zeg je alleen van die virgin birth is een leugen. Dat komt van de Afrikanen, dat komt van die witte mensen. Want die witte mensen aanbidden die Afrikanen. Op de dollarbill zie je een piramide. Wat doet een piramide dan? Dat is van die Illuminati, dat zijn van deze mensen. Hun aanbidden de duivel, Satan, dat is hun God. Oké, want die witte mensen geloven niet in de Bijbel, de elites, weet je waarom? Hun komen met de Bijbel is van hun. Daarom geloven ze ook. Ze hebben het alleen vertaald. Ze hebben het alleen vertaald. Probeer het te vertalen. En ze hebben het gedrukt in hun fabrieken. Kijk, hun geloven in die Big Bang theorie. Oké, maar dat is bullshit. Want volgens de Bijbel zijn we gemaakt door de Most High. Hun geloven dat de wereld 5600 miljoen jaar is. Nee, dat kan niet. En de wereld is maar 12.000. waren de mensen die het niet weten. Juist. De wereld is maar 12.000 jaar oud. De wereld was gemaakt in 7 dagen, toch? Maar die 7 dagen... Maar Gods dagen zijn anders dan onze Dat ga ik nu trekken, dat ga ik nu trekken. Want er staat ook 1 dag is 1000. 2 Peter, chapter 3, verse 8. But beloved, be not ignorant of the one thing, that one day with the Lord as 1,000 years. No, wacht. One day is with the Lord as 1,000 years, and 1,000 years as one day. Dat betekent de aarde is in 7000 jaar gemaakt. Ja? En de engelen hebben dat. Ja, maar ze hebben het, de engelen, nee, hij zette dat als een rustdag. Een rustdag? Waarom? De engelen hebben de aarde gemaakt. God heeft niks. Hij ging chillen, zitten en hij heeft zijn servants. Dat zijn engelen die hem 24/7 elke dag aanbidden volgens de Bijbel. Ja? Dat betekent, ze doen niks anders. Dat kan geen enkele mens doen. En als hij zo na 2 uur zitten, heb je al pijn in je voeten. Maar hun doen het 24/7 in onze dingen. Oké, dat betekent, de engelen hebben de aarde geschepen en de Most High deed niks. Hij had orders. Hij geeft altijd orders. Oké. Altijd orders. Als hij wil dat een aardbeving daar komt, hij geeft orders. Dat doet hij ook, maar daar ga ik het niet over hebben. Kijk, wij zijn hier zo om onze mensen te zeggen van, kijk, dit zijn de laatste tijden. Die dingen die nu gebeuren, earthquakes in diverse places, wars and rumors of wars. Ja, dus oorlog, natie tegen natie. Juist, dat begint nu. Dat is de tijd van dat de zogenoemde. Heb je dat? Ja, dit is het boek of Matthew chapter 24 verse 6. And ye shall hear of wars and rumors of wars. See that ye not be troubled. For all these things must come pass, but the end is not yet. Not yet. Oké, dat betekent al deze dingen moeten gebeuren. Al die vulkaanuitbarstingen. Maar de dag weet niemand, alleen God weet. Ja, maar we kennen niet de dag, maar hij zei, watch as well as pray. Dat betekent, in die tijd gaat hij komen. Niet dezelfde, hij zegt, dezelfde dag gaan we niet weten. Precies. De precieze dag weten we niet. Maar de tekenen. Juist, dan weten we dat het dichtbij is. En hoe gaan we gered worden? Door zogenoemde UFO's. Die witte mensen noemen het UFO. De Bijbel zegt Chariots of Israel. Kennen dat in Chariots of Israel? Kijk, Revelation 1. Revelations 1 en 7. Ja? En die chariots van Revelation Psalms 1 vers 7. Psalms 1 vers 7. 103. 103. En het oog. Wat moet je doen?
1 vers voor. Openbare 1 vers 7. Oké. This is the book of Revelation chapter 1 verse